Hop! Ja, vrienden, ik val gelijk maar met de deur in huis. Ja, want ik heb een vraag voor jullie. En die vraag is, zijn jullie gelukkig met je voornaam? Ja! Ha! Hey! Ja! Want ik denk bij mezelf, er zijn gewoon heel veel mensen gewoon niet zo blij met hun voornaam. Nee! Want er zijn natuurlijk vrouwen die denken bij zichzelf, ja, god, waarom heet ik geen Charlotte? Of waarom heet ik geen Annabel? Of waarom heet ik geen Roos? En waarom heb ik zo'n rare, tuttige voornaam? Ja, want hè, waarom heet ik geen Sophia? Of Sophie? Of allemaal dat soort namen of Charlotte? Nee, die namen had je misschien dolgraag gehad. Als vrouw, en die heb je dan niet. En je zit er dus voor je leven aan vast. Ja, dat is hem. Dat is namelijk het probleem met de voornaam. Ja, want ik van de week zit ik dus te kijken naar een man die staat er met een bladblazer. En ik denk bij mezelf, god, dat zou ook een achternaam zijn. Hè? Bladblazer, jij heet bladblazer van je achternaam. En ik denk, god, dan zal hij waarschijnlijk Bart heten. Bart, blabla. Hier, daar ga ik al. Wat? Ja, weet je wel. Want ik denk, die moet ook een voornaam hebben. En Bart. En zo zie je hoe belangrijk een voornaam is. Want als je dus heel snel zegt, Bart, blabla. Ja, je kent gelijk een vastloop. Bart, blabla. Bart, blabla. Zie je? Ja, probeer het maar eens een keer. Het is echt niet makkelijk hoor. Maar goed, dat even terzijde. Want als man heb je natuurlijk ook verschrikkelijke voornamen. Wat denk je van Hans? Je zult toch wel Hans, weet je wel. Herman. Herman. Ik bedoel, dat is verschrikkelijk. Moet je hele leven, moet je daarmee door. En ik heb dat probleem ook. Ja. Want daarom breng ik het aan de orde, want het is ook verschrikkelijk om Harry te heten, vrienden. Ja, daar zit ik eigenlijk mijn hele leven al mee. Harry. Ik bedoel, als je een serie ziet, dan zie je, dan is het altijd de domme figuur. Harry, is altijd een Harry. Weet je wel, en het probleem was, mijn vader die heette Henk en hadden ze eigenlijk bedacht dat ze mij Henk Junior, nog erger, Henk Junior zouden noemen. Maar het werd dan Harry. Maar en mijn hele leven ga ik daar al een beetje onder gebukt, onder het Harry. En ik heb eigenlijk nooit een leuke andere voornaam gezien. Niet zoveel. Nee, want alles met een H is al verschrikkelijk. En toen kom ik laatst, ongelooflijk. Kom ik een naam tegen en toen dacht ik bij mezelf, ja, dat is hem. Zo had ik altijd willen heten. Wilson. Ja, Wilson, wat een naam. Prachtige voornaam. Ja, dat is een stoer. Dat staat als een huis. Gewoon, zo had ik willen. Wilson Vermegen. Dat klinkt toch ook gelijk. Wilson Vermegen. Dus ik heb ook tegen Jut gezegd, zeg, vanaf nu noem je me gewoon Wilson.